Ja hoor, het is weer zover. De 69e editie van de Tulpenrally. De oudste, grootste rally van Nederland. We starten in Vigie. 2000 jaar geleden kwamen ze er hier achter dat er warm water uit de grond kwam. En zo ontstond de stad Vigie. Inmiddels zijn we een hele tijd verder. Mobiliteit is veranderd van spierkracht naar wielen. In dit geval oude wielen, klassieke auto's. Heel veel auto's. En dan gaan we rijden door het midden van Frankrijk. Naar het noorden, naar het oosten, naar het westen. Moeilijke etappes, spannende dagen. 6 dagen lang de Tulpenrally. Kees, de 69e editie. En dan staan we hier prachtig voor volgens mij de oudste opera van Frankrijk in Vigie. Wat gaan we allemaal beleven? We gaan een schitterende week beleven. Vandaag heel mooi weer, gisteren bakken regen. Dus we hebben wat dat betreft heel erg geluk. Eerst een heel mooi diner in het operagebouw. De deelnemers gaan ongeveer 2350 kilometer rijden. Niemand weet precies waar ze naartoe gaan. Hè? Of wel ongeveer, lekker hè? Door Europa, over de routes die Napoleon allemaal heeft bedacht. Maar jij weet het wel. Wat kun je vertellen? Stiekem, klein beetje, tegen mij. Nou, dat is natuurlijk lastig, want dit zijn ook de dagvideo's, Werner. Laten we niet te veel over de route zeggen. Ik heb de route niet gemaakt. Erwin en Jan Berkhoff die maken de route. Hij is meermaals voorgereden, ook door comitéleden. En we denken dat er een hele uitgebalanceerde rallyweek te wachten staat. Wat houdt dat in, uitgebalanceerd? Nou, dat de hele week gelijkmatig is. Er wordt vaak gesproken over Bijltjesdag en die zal er gevoelsmatig ook vast wel zijn. Maar de bedoeling is dat de hele week even moeilijk of even makkelijk is. Ja. Moeilijk hè? Moeilijk, heel moeilijk. Circuit de Charade. We zijn vlakbij Clermont-Ferrand, de stad van Michelin. Michelin heeft hier een prachtig testcentrum, maar dit circuit, ja, hier zit zoveel historie. Ze startten hier in de jaren 50 met Formule 1. Het was Jim Clark die hier de allereerste Formule 1 race won. En dan komen de auto's aan. De klassieke auto's die rijden dus hier over het circuit. En je kunt het ook een klein beetje zien als je de Noordslijven kent, dat roemruchte circuit in de Eifel. Deze komt overeen. Het is een gevaarlijke baan, dat was het toen de Formule 1 races werden gehouden. Vandaar dat het er ook maar 4 zijn geworden. 4 keer is hier Formule 1 geraced, totdat het klaarblijkelijk zo gevaarlijk was dat ze zeiden dat moeten we niet doen. We moeten hier weg. Maar nu rijden de Tulpenrally deelnemers hier overheen. Niet zo hard als het kan, dat is ook weer gevaarlijk. Ze moeten hier een bogey time rijden, dus zo dicht mogelijk bij een bepaalde tijd zitten. En dan ben je goed. Of misschien iets minder, maar al ben je ietsje minder goed, je rijdt wel op een oud, roemrucht Formule 1 circuit. Hoe gaaf is dat? Heb je enig idee waar je zojuist op gereden hebt? Op een circuit. Hey, wat was de bedoeling hier? Wat moesten jullie doen zojuist op het circuit? Moest je zo hard mogelijk rond? Nee, je moet consistent rijden, dus 3 dezelfde rondes. Dus tussen de 3 minuten 25 en 3 minuten 45. Ja, en dan moet je de stopwatches zo uit en aan doen en blijven kijken en zo. Precies rijden. Ja. Kun je wel een beetje genieten ook van de plek waar je bent? Ja, we genieten wel. Alleen soms zitten ook mensen helemaal zo achter je. Die zitten dan, hoe noem je dat? Een beetje zo te drukken. Soms. Liefst schrijf ik dan het nummer op en dan vanavond bij het diner ga ik dan kijken wie het zijn.
Het wedstrijdelement in de tulpenrally is eigenlijk heel eenvoudig. De organisatie zet een bepaalde route uit, bijvoorbeeld in dit geval met punten. En dan moeten de equipes de kortste weg daartussen zelf zien uit te vinden. En als je de kortste weg hebt gereden, dan doe je het goed. Maar hoe weet de organisatie dat je het goed doet? Nou, ook dat is vrij eenvoudig. Er staan letters langs de kortste route. En als je die letters noteert, dan moet je later je kaart inleveren. Dan ziet die organisatie dus van, hey, die equipe heeft exact de route gekozen die wij hebben uitgekozen. Als je nou letters mist, dat betekent dat je er niet bent geweest. Hoe kun je nou voorkomen dat de ene equipe misschien wel een lettertje overneemt van een andere equipe? Dat kan, hè? Nou, kom eens mee. Een lettertje overschrijven is op zich niet zo moeilijk, maar het is een stempelkussen. Kijk, nummer 18. En die kun je niet overschrijven. Je kunt hem overschrijven, dan heb je hem dus niet als stempel. En dan val je dus door de mand. Vals spelen is niet mogelijk. Als je hier wint binnen de tulpenrally, dan doe je het goed. Dan ben je eerlijk en dan verdien je eeuwige roem.